Lin tegen EMS. Dan verwacht ze dat EMS Outremont favoriet is, maar bij die ploeg ontbreken een aantal belangrijke spelers. Lin daarentegen heeft het hele jaar al problemen om de golen te maken en is dus ongerend te vinden. EMS lijkt net te weinig punten te houden om serieus mee te doen voor de titel, maar een overwinning op Lin is in ieder geval weer een stap in de goede richting. De toesploeg komt echter op voorsprong. Lin komt met 1-0 voor dankzij een doelpunt van Björn van de Venne na ongeveer 20 minuten spelen. En nog in de openingsfase van de eerste helft is het Lin dat de betere kansen kreeg. Deze bal gaat nog maar net veel langs. Patrick Koster en Abhijit Lazi zijn er niet bij EMS en dat is natuurlijk meteen een groot gemis. En als keeper Mick Waaien dan ook nog een keer verkeerd terecht liet te komen bij deze actie, hield men bij EMS het hart vast. Gelukkig kan Waaien door in de goal. Na de wedstrijd bleek hij toch geblesseerd geraakt, mede door deze actie. EMS in de aanval dan. Raakt de bal verkeerd en dan kan er weer weggewerkt. Niet veel later dan. Niet goed in beeld, maar is een verdediger van Lincoln met gestrekt been in. En dan wordt de bal op de stip gelag en een penalty voor EMS. Ingevallen in de tweede helft is de 42-jarige Patrick Keuren en hij heeft de bal al meteen gepakt. Hij zal de penalty willen nemen. Hij eigenlijk al een stapje terug gedaan, maar door de vele afwezigen bij EMS is hij er toch weer bij vandaag. Daar komt zijn aanloop en de bal valt binnen. Stuurt de keeper van Lin de verkeerde kant op. En de gelijkmaker is een feit, dankzij de aardste man van het veld, spits Patrick Keuren van EMS. Maar dan zijn we er nog niet natuurlijk, want een puntje daar hebben beide ploegen eigenlijk maar heel weinig aan. 1-1 is dus geen uitslag waarbij de ploegen voor zullen tekenen. Lin op zoek naar de winnende treffer. Het shot wordt gepareerd door Mick Waaien. Mooie redding. Opnieuw Lin in de aanval. Weer het shot en de bal daar gaat over. En zo kreeg Lin in die tweede helft de beste kansen op de voorsprong. Aan de andere kant dan. Hier is weer Patrick Keuren. Wat kan Keuren? Sterk aan de bal. Oh, en de redding is daar van keeper Koen Geven. Dat hij de winnende treffer kunnen zijn van EMS. Maar deze bal gaat er dan niet in. Ondanks een mooie actie van Patrick Keuren. Opnieuw EMS een balbezit. Omar Zoet, Patrick Keuren met het shot en dat wijdt over. En zo liep deze man op zoek naar de winnende treffer. Naar de tweede treffer van de dag. Hoge bal, Dokken Mick Waaien ziet er niet goed uit. In tweede instantie nog niet vast. Maar de bal gaat er niet in. Omdat er nog meer man van EMS staan natuurlijk. Wel nog een vrije trap gegeven. De overtreding werd geconstateerd door de scheidsrechter. Even een spannend moment voor de goal van EMS. Luc Louise achter de bal. Komt goed voor, de keeper zit weer mis. Maar opnieuw is het geval geweken. Opnieuw de lange bal. Dit is Rob Weijers aan de kant van Lin. Het is makkelijk een keer ruimte krijgen om te schieten. En dan komt het shot en het gaat binnen. 2-1 voor Lin. En dan griepen ze naar de kop bij EMS. En bij Lin is het een feestje. Rob Weijers scoort misschien wel de winnende treffer. Hij brengt zijn ploeg op 2-1 voor. En dan zien ze dat de cupjes gaan hangen bij EMS. Ze lijken de hobbel op te geven. Nog 3 minuten te spelen. Wat kan EMS dan nog? Danny Kemkes dan misschien. Afgelag. Het shot wordt aangeraakt door de speler van Lin. Daar staat Youssef Azza nog. Maar die krijgt de bal niet meer onder controle. En een hoekschop wordt zelfs EMS dan niet meer gegund. En dan zien we aan de zorgelijke gezichten bij EMS dat het vandaag niet meer gaat lukken. Het is de 4e nederlaag van het seizoen pas voor EMS. En Lin stijgt uit de degradatiezone dankzij de overwinning. Rob, winnende goal vandaag, dat voelt lekker hoor. Dat voelt heel lekker, heb je heel lang op gewacht. Ja, dit seizoen ga je het tot nu toe nog maar matig. Dit kost gaat heel erg gebroken. Hè? Ja, dit kost lekker gebroken, ja, zo'n steentje in de rug. Ja. Wie ging het deze wedstrijd voor het algemeen? Want ik heb flink druk op een goal gehad. We komen, ik weet niet of we verdiend op 1-0 komen, maar we komen op 1-0. En dan was die tweede goal prikken, dat lukt niet. Ja, ik kreeg ze de penalty tegen en dat werd lastig. En dan schiet ze nog gelukkig erin en is het 2-1. Dat was een mooi goal hoor. Ja, dat was wel lekker, in.
Ja, komende weken, dit moet opgeven. Hè. Je gaat het kind nog meer omhoog kijken en proberen die handhaving. Hoor. Ja, zeker. Altijd proberen. Ik denk dat we wel in de vele klas toesturen. Degradatie, dat is heel niet bilen, denk ik. Ja, en als ze van EMS kunt winnen, dan heerst in de 4e klasse toe. En dat is zeker. Succes. Dank u wel.